De bereikbaarheid van het alarmnummer 112 met een mobiele telefoon is op verschillende plekken in Friesland net op water. Gieten onder oren om de dungebieden op de watereilanden, maar ook in 3 dorpen, Nijaltena, Mildam en Elslo. KPN steekt de komende jaren een miljoen in de verbetering van de bereikbaarheid. De vakbonden hebben 14 Wagenborg een ultimatum gesteld voor halve mei, maar het bedrijf maar een reactie komen op alleen eerst van de vakbonden. Die willen een verheging van €1000 in het jaar. FNV en CNV zijn ontevreden. De taslagen voor de drokke weekendjes binnen krast. Het personeel klagen door de toenemende werkdruk. Haatlassenkeerster Cornelis Terpstra sleept het keersboom KNKB voor de rechter. Hij wil zo uitdwingen dat hij zijn eigen keerswand maatje en broeken maait. Op dit stuit is dat verbinden. Er zijn in Friesland 3 producenten die een licentie hebben. De KNKB wil de bestaande wantenmakers zo beschermen. Het beeld van cabaretier Tedman de Vries die het zo'n juster in Bitgermolen. In dat dorp had Tedman hondentilien binnen. Het beeld heeft een tijdelijk plakje gekregen in Selecentrum Grootsterhorne. Wat het na de tijd komt is onduidelijk. Schouwburg de Harmonie in Ljouwert, dat het rond 2016 wil het net weerom hebben. Joen en vannacht nog wat buikers, verder droeg, het wordt 4 graden. Morgen droeg, zinneschien, maar koel waar. Het is dan 12 graden en er zit een vrij krachtige noordenwind.